Op Schiphol wordt er een 100% controle uitgevoerd. Hierbij worden alle passagiers van de vlucht gecontroleerd op het smokkelen van verdovende middelen. Goedemorgen. De eerste passagiers komen langs ons en ik zie dat Jane bij de derde of de vierde passagier een zoekende beweging maakt, waardoor ik de passagier stilzet, omdat ik zie dat zij nog niet klaar is met zoeken als hij langsloopt. Ik mag heel even met mijn collega meelopen. Ja. Als je koffer meeneemt, is wel handig. Niet doen, Jane. Keurig. U reist niet samen, toch? Nee. Nee, ja? Nee. De hond van Lia reageerde overduidelijk op de man. Stefan en Chris nemen hem mee voor een verdiepte controle. Zo, goedemorgen meneer. Welkom. Heeft u het koud? Nee. Ach, ik staat zo in de handen te wrijven. Right. Ik begrijp melding hond, hè? Ja, die hond reageert op mee. De koffer? Ja. Oké. En heeft u enig idee hoe dat kan? Waarom de hond daarop gereageerd heeft? Nee. Geen idee. U weet waarvoor de hond er staat? Wat? U weet waarom de hond daar aanwezig is? Ja, ze reageren op als je hebt iets raakt in je koffer. Ja. En u weet ook waar hij naar zoekt? U weet ook waar hij naar zoekt, de hond? Waar hij in getraind is? Ja. En dat is? Ja, maar dan kijkt alles. Ja, de hond die staat daar, hè, om verdovende middelen. Nee? Nee, dat mag ik doen. Oké, dat gaan we ook doen. Wat was verder, want u woont in Curaçao? Ja, nee, ik woon hier. U woont hier? Vakantie. U bent op vakantie geweest? Ja, na 5 jaar. Oké, en hoe lang bent u weg geweest? Hoe lang bent u weg geweest? 11 dagen. 11 dagen. En waar bent u verbleven daar? Mijn moeder. Bij uw moeder. En mijn zoon komt ook van Curaçao. En wat doe je in het dagelijks leven? Werk je... Hier? Ja? Ja. Je woont hier toch? Ja. Ja, precies. Dus wat doe je in het dagelijks leven? Werk je? Of Ja, werk. Echt research en vermiddelen. Ik ga even de koffer scannen. Ja. Kom zo bij je terug. Nou, we leggen de koffer daar neer. De scan maakt een x-ray van het product, van de koffer. En dan kunnen wij zien of er mogelijk afwijkingen in zitten of niet. We kunnen hier op het scanbeeld een beetje gaan inzoomen, kleuren kijken. En dan gaan we op zoek naar afwijkingen. Ik probeer nu een beetje met de kleuren te spelen, zodat we mogelijk wat afwijkingen zien in de koffer. Op dit moment zie ik zo snel eventjes niets. Dus het lijkt erop dat de koffer wel gewoon oké is. Nou, de koffer is in orde. Alright. Even kijken. Hey, kan je verklaren waarom de hond reageert op je koffer? Weet je niet? Gebruik je drugs? Ja, vanaf Curaçao. Vanaf Curaçao, wat gebruik je? Ja, weet. Wiet. Ja. Nou, de hond is niet getraind om wiet op te sporen, maar die is specifiek getraind om cocaïne op te sporen. Maar waarom ze reageren op mijn koffer? Ja, dat vraag ik aan jou. Maar ik heb niks in mijn koffer. Ben je in aanraking geweest met mensen die dat soort middelen gebruiken? Verhandelen of iets? Nee? Familie, vrienden? Nee. Nee? Nee. Dat interesseert mij niet zoveel of jij drugs gebruikt of niet. Dat gaat er mij om. Ik moet het beeld schetsen waarom de hond aanslaat op jouw koffer. Ja. Maar ik heb ook niet. Je hebt geen idee? Oké. Ben je wel eens in aanraking geweest met politie of justitie? Ja. Ja? Voor wat? 10 jaar geleden. En voor wat was dat? Ja. Die 2015. Ja. Ik kwam met een koffer en die jongen zet dingen in mijn koffer. Wat voor dingen? Ja, drugs. Drugs? Oh, wat hadden ze in je koffer gestopt dan? Coke? Ja. Oké. In 2015 was dat? 14. Ja, oké, 2015. En dat was hier op deze luchthaven? Op Schiphol? Ja. Heb je nog grote bagage bij je? Ruim bagage? Hoe ziet de koffer eruit? Hetzelfde als deze? Nee, een beetje meer voor
Groot, maar wel hetzelfde kleurtje, hetzelfde materiaal, een groene. En hoe ziet je woonsituatie er hier uit? Woon je alleen? Heb je een eigen woning? Huur je wat? Hier? Ja? Met mijn neef. Bij je neef? Ja. Hoe heet je neef? Nicht. Je nicht? Ja. Hoe heet je nicht? Oké, nou heb je nog het telefoonnummer van je nicht? Ik ga een kledingvisitatie uitvoeren bij u. Dus gewoon even de kleding aftasten. Daar roep ik straks een andere collega voor. Ik ga even de bagage doorbellen. Ik ga even wat dingetjes checken. En dan kom ik straks bij u terug. Bij de 100% controle heeft de hond op nog een passagier gereageerd. De passagier is doorgestuurd naar een speciale ruimte voor een verdiepte controle. Douanier Chris wordt erbij geroepen om te helpen de man verder te onderzoeken. Ik begreep dat u al met mijn collega gesproken heeft. U bent geselecteerd hè? En we gaan even een lijstvisitatie uitvoeren. Dus we gaan even aftasten van de kleding. Doen we even in een afgesloten ruimte. Kunt u even spullen pakken en met mij meelopen? Mag ik de koffer ook even meenemen? Ja. Kunt u de blouse voor mij even losmaken? Alleen op de borst. Corset, oké. Het valt direct op dat de bodywarmer die de man draagt een ongebruikelijke vorm heeft. Ja, mag ik de blouse even uittrekken? Kunt u het corset verwijderen? Ja, dank u wel. Deze 4 uur. Alright, meneer. Dit is een drugstestetje. En als het blauw uitslaat, dan is het mogelijk cocaïne, oké? Je ziet de substantie eraan zitten, doe hem in een boordje, slaat blauw uit. Dat betekent dat het cocaïne is. Ja, is dat duidelijk? Het is nu 6:52. Bij deze bent u aangehouden voor het overtreden van de opiumwet. U bent niet meer verplicht tot antwoorden. U heeft recht op een raadsman. Ja. U wordt straks overgedragen aan de Koninklijke Marechaussee. Aan de hulpofficier van Justitie. Die gaat de zaak verder afhandelen en die gaat u meenemen. Is dat duidelijk? Wat we dus vaak zien met mensen die dit soort dingen doen, is dat ze in geldnood zitten, zien het als een laatste redmiddel om nog uit een bepaald probleem te komen. Ik weet niet precies wat er verhaal achter is waarom hij het gedaan heeft. Het is me niet op de persoon, maar het is meer om het materiaal dat we weghalen. Wat we nu gaan doen is, we hebben hier de gegevens van meneer en we hebben de drugs. En we gaan nu naar de G-pier. Daar komt de hulpofficier van Justitie van de Marechaussee. Daar gaan we de zaak aan overdragen. Zorgen dat de spullen overgedragen worden, dat de passagier overgedragen wordt. En hun gaan vervolgens verder allemaal afhandelen. De man met de gevulde bodywarmer had een kleine 4 kilo cocaïne bij zich met een straatwaarde van ruim €200.000. De man zit nog in hechtenis in afwachting van zijn straf.